In Ljouwert waard Joert een betinkingswedstrijd rugby spelen tussen Schotse en Engelse militairen. Het is exact 100 jaar geleden dat in de Frieske Haatstad de eerste rugby interland op Nederlandse groen spelen waard. Het ging om marinepersoneel van de Royal Navy die in Grange interneren weer vanwege de Eerste Wereldoorlog. Commodore Wilfred Henderson die werkte eigenlijk in nauw samenwerking met Roelof Buisman. Hij was de vice-consul te Leeuwarden. Die hadden allebei eigen belangen. Commodore Wilfred Henderson wilde juist dat de rugby gepromoot werd. En Roelof Buisman, die zakenman en vice-consul, die wilde gewoon ook Leeuwarden promoten. Dus vandaar dat het wel propagandawedstrijd heette. Maar de wedstrijd waard de basislijn voor het rugby in Nederland. De uitslag van Joert, het waard 22-8 voor het team van Schotland, telt mij voor de bekercompetitie. Nog neer waard een officiële bekerwedstrijd van de Royal Navy boeten Groot-Brittannië spelen. En de toekomst van rugby in Friesland liep het ook goed.